Oh no. Oh! Oh dear, sorry. È stato un orsan. Zo maar je steun je nu je blaad hier en nu je daar weer de schacht hier. We pikken het hier in de vlog zakken. Toren niet al. Hij is je steun je aan de duw. En mijn dag is dit zo maar lange samen. Het was zijn hij taal aan maar nog maar zijn het hier. Hij met de GoPro duw. En je met zo'n camera moeder als sluim met de wijze dat je gedikkels geducht wie. Zo. Na sturdy na een zonnige duw. So we vallen nog Ball-coise. Gaan weer een bicycle. Zijn man al naar moeg. Ach, stuurje. Zo leuk wie naar goedje gegaan. Die camera zit het een keer en ja no. Kon. Zo dog wie is op swing. Right, we vallen. Oké, we gaan mee in mijn vlog zoals gemaakt door je cycle waarschijnlijk. Daar maar eens een beetje Ball-coise. Big straight there, Calum, on you go. Switch it! Ross. Get in, unlucky. Well in, mate. Unlucky, guys. Come boys, it's simple from the back. Oh no. Oh dear, sorry. I missed the hard one and I... That's it. Yeah. Oh, that's great too. You get that? Aye. Well played, boys. Switch on. Get in, unlucky. Great ball, Calum. Who's up? Okay. Well done. Yeah, nice. Yeah, Win it again, mate. Win it back. One more down next time. What a... Yes, Dan, finish it. Back. Keer 40 minuten in je Ball-coise aan de heen. Ga me gewoon ski die schoon goed. Oh, maar graag. Dat is gaan doen echt. Wel, I'm here last day. I'm here husky and the cast snack on the hot row. Koik meal in a bicycle, go Ball-coise, so should keer 40 minuten a cluich Ball-coise. I guess not some koik meal a rash the show on a day. I'm here done. Ach, I'm it all the in the press up sack of my nest. Hoe me nooit je kunt erop negeren. Dus waarschijnlijk gaan we gamen zeer vichend, maar we zullen loose zijn. Fiche 3.